Welkom bij Rijtalk. Ik ben Merel. Ik ben Daphne. En in dit programma gaan we jullie de trots van het Rijland laten zien. In dit programma zitten we aan tafel met belangrijke gasten van het Rijland College. En onze doelgroep zijn de groep 7 en groep 8 leerlingen die hopelijk volgend jaar de nieuwe brugklas worden op het Rijland College. Maar als je dit een leuk programma vindt, mag je natuurlijk ook meekijken hoor. Laten we gauw beginnen. We zitten hier aan tafel met Bas van Rooyen en Hanneke Moors. Bas, wat is jouw taak op het Rijland? Ik ben de rector van het Rijland College. En eigenlijk zien jullie doelgroep, groep 7 en 8 is. Dat kunnen ze vergelijken met de directeur van de basisschool. Ja, en wat doet een directeur op het Rijland? Nou, die zorgt voor de algemene leiding, praat veel met de teamleiders, krijgt veel te horen over wat de school allemaal doet. En mag ook soms naar de gemeente toe om ervoor te zorgen dat de dingen allemaal goed worden geregeld. Dus dat doet de rector een beetje. En wat vindt u dan zo leuk aan uw taak? Wat ik zo leuk vind aan de taak is dat ik mag me met alles bemoeien. Dat vind ik altijd heel leuk. Ik krijg ook altijd heel veel te horen. Maar wat ik ook heel leuk vind is dat ik veel ook de leerlingen spreek. De leerlingen van de leerlingenraad. Dus dat vind ik ook heel leuk om te doen. Maar het allerleukste vind ik het onderwijs ontwikkelen. Zodat het onderwijs wordt gegeven wat het beste bij jullie en straks ook bij de leerlingen van groep 7 en 8 onze nieuwe brugklasses past. Dat vind ik het allerleukste. Hanneke, en wat doet u op het Rijland? Ik ben afdelingsleider van de brugklasse HAVO-VWO. En dat betekent dat ik samen met de mentoren en de docenten die lesgeven aan de brugklasleerlingen, dat wij er samen voor zorgen dat die lessen leuk zijn en dat ze goed zijn en dat er allerlei andere dingen voor brugklasleerlingen georganiseerd worden. En wat vindt u daar zo leuk aan? Ik vind het leuk dat we het voor de leerlingen doen. Dus dat je altijd in je achterhoofd hebt, heeft de leerling hier wat aan? Vindt de leerling het leuk? Is het goed? Dat vind ik leuk. En ik vind het leuk dat geen enkele dag hetzelfde is. Dus er is altijd wel wat anders te doen op school. En wat maakt Rijland eigenlijk zo bijzonder namens u? Ik denk dat het Rijland bijzonder is omdat het een school is waar alles is. Dus we hebben praktijkonderwijs en dan hebben we alles tot en met gymnasium. Dus het is een school die alles in zich heeft. Een beetje hetzelfde als de wereld. Daar zit ook alles divers, alles verschillend. Dat vind ik er leuk aan. En wij hebben op het Rijland hier ook het Agora-onderwijs. Weet u daar wat meer van af? Ja, daar weet ik wel wat meer van. Het Agora-onderwijs is heel anders onderwijs. Dus het is een onderwijs dat niet in de klas plaatsvindt. En dat niet is dat de docent zegt, gaan we dit doen. Nee, de leerlingen bepalen zelf wat ze willen leren. En dat noemen ze challenges. Dus elke leerling bepaalt voor zichzelf. Vandaag wil ik onderzoeken hoe ik het beste koekjes kan verkopen, bij wijze van spreken. Maar dan moeten die koekjes eerst gemaakt worden. En hoe worden koekjes gemaakt en wat zijn goede koekjes? Dus het is helemaal vanuit de leerling zelf gestuurd. Die wordt natuurlijk wel geholpen door een coach, maar in de basis bepaalt de leerling zelf wat hij wil leren. En coaches zijn dan een soort van mentoren? Een soort van mentoren, ja. Okay. Waarom bent u rector op het Rijland College? Wat maakt het Rijland voor u zo bijzonder? Hanneke zei het net ook al, we hebben alles. Praktijkonderwijs, VMBO, HAVO, VWO, wat dan natuurlijk wel Atheneum en Gymnasium is. En Agora, dus ja, eigenlijk alles kan op het Rijland, dus dat is hartstikke leuk. Daarnaast ben ik dus hier voornamelijk ook om dat onderwijs te ontwikkelen. En zoals dat Agora-onderwijs al laat zien, daar zijn we net mee begonnen vorig jaar. Nou, dat is zo'n leuke ontwikkeling en die mogen we dan helemaal begeleiden. En dat soort dingen vind ik dus heel leuk om te doen. Dus ja, dat is een van de dingen. Ja, waarom is het zo leuk om echt teamleider te zijn van de brugklas? Want dat is natuurlijk een heel anders dan dat je teamleider bent van 5 of 6 Ja, VWO. dat is heel anders. Ik ben ook teamleider van 5-6 geweest op mijn vorige school. En wat is er leuk aan de brugklas? Aan de brugklas vind ik leuk dat je ook met de basisschool dingen mag doen. Dus dat je samen met de basisscholen kijkt, wat vinden kinderen belangrijk? Wat willen wij, de kinderen in Venray, wat willen wij die allemaal leren? En dat je dan samen ervoor zorgt dat elk kind in Venray op een fijne school zit. En wat hebben jullie voor tips voor de toekomstige brugklasses? Dat is sowieso dat zij een school moeten kiezen waar ze zich heel erg thuis voelen. Dus ze moeten de sfeer goed kennen van de school. Ja, en daarnaast moet ook het advies wat ze krijgen moet goed passen bij de school. Nou ja, het Rijland kan alles, dus elk advies is mogelijk hier. Dus dan wordt die sfeer heel belangrijk. Dus ik zou die kinderen allemaal aanraden, ga op de scholen kijken. En kom ook vooral bij ons kijken als het weer mag, als het weer allemaal open is. We zitten nu een beetje met de corona. Maar dat is wel een van de belangrijkste dingen om te doen.
En hebben jullie als Rijnland misschien ook een motto van dit willen we de leerlingen echt meegeven? Ja, we hebben 3 dingen die we heel belangrijk vinden. Dat is sowieso, wij werken vanuit vertrouwen, we werken met aandacht en in verbintenis. Dus die 3 dingen, die vind ik, die moeten in alles terugkomen. Dus we hebben heel veel vertrouwen in dat leerlingen het beste voor zichzelf willen. Jullie ook toch? Ja. Ja, nou. Daar zijn wij ook heel goed in hè, als school. Dus wij zorgen ervoor dat als een leerling de kans wil pakken, bijvoorbeeld je zit op de HAVO, dan heb je op het Rijnland heel erg de kans om op het VWO ook je diploma te kunnen halen. Dus dat je net een stapje verder kan. Nou, dat doen we heel erg goed. Nou, we proberen ook heel veel aandacht aan de kinderen te geven door een mentoraat of de coach in te zetten. En last but not least willen we ook dus die verbintenis. Dus we willen heel erg dat de school niet alleen naar buiten toe gaat, maar ook naar binnen toe komt. Dus dat nou, bijvoorbeeld mensen van media of hier hun lessen komen geven, zodat jullie ervan kunnen leren. En het mediateam is daar een mooi voorbeeld van. Dus dat zijn dingen die we belangrijk vinden. Heeft u nog iets dat u denkt van, dat wil ik de leerlingen heel graag geven? Nou, de nieuwe brugklasleerlingen, ik denk dat ze echt zeker hier op school moeten komen kijken. Er zijn nog allemaal meeloopdagen die ze op de website kunnen, waar ze zich voor in kunnen schrijven. Dus dat zou ik zeker doen, want het is echt de moeite waard om hier een dagje met een andere brugklasleerling mee te lopen. En we hebben op het Rijnland ook keuzeuren. Kunnen jullie daar misschien meer over vertellen? Want dat is best wel uniek. Ja, die zijn best wel uniek. Die keuzeuren zijn dus niet alleen als je zegt van goh, ik vind een vak moeilijk, bijvoorbeeld wiskunde. Ik heb daar wat moeite mee, ik zou het fijn vinden om wat extra uitleg te krijgen. Dan zou je een keuzeuur wiskunde kunnen kiezen. Maar je kunt ook wiskunde kiezen als je zegt van goh, ik ben er juist heel goed in. En ik zou wat meer willen doen dan de dingen die we in de les doen. Kunnen dat ook andere vakken zijn dan die je zelf hebt? Of? Ja, ik heb bijvoorbeeld zelf lesgegeven in leiderschap, samen met de burgemeester. Dus met z'n tweeën hebben we toen een groep van leerlingen, die hadden dus het keuzeuur leiderschap gekozen. Maar dat kan ook yoga zijn, ja dat kan ik niet geven, dat ben niet zo rustgevend denk ik. Niet zo lelijk. Nee, ook dat niet. Ik kan niet mijn been achter mijn nek leggen. Maar ik kan wel iets vertellen over leiderschap en dat hebben we toen gedaan. Dus 10 lessen lang hebben we dat verzorgd en die leerlingen weten dus nu meer, hoop ik, over leiderschap. Niet alleen vanuit wat je al op school doet, maar ook wat een burgemeester doet. En er is ook iemand geweest van het bedrijfsleven. Nou, dat geeft dus extra inzicht over hoe je dat kan aanpakken. Ja, ik vind het wel heel interessant klinken eigenlijk. Ja, ik eerlijk gezegd ook wel. Het was ook heel leuk om te geven. Want ja, normaal, ik zit op een kantoor en ik moet veel overleggen. En dan mag ik weer lesgeven, want ja, dat is toch heel leuk om te doen. Dat heb ik vroeger ook gedaan, maar dan als geschiedenisleraar. En het blijft altijd heel leuk. Dankjewel Bas en dankjewel Hanneke. Graag gedaan. We hebben nu natuurlijk heel veel gehoord, maar we willen jullie ook graag het Rijnland College echt laten zien, zodat jullie een beetje weten waar jullie terechtkomen. Daarvoor hebben Christian en Sam een rondleiding gemaakt. Hallo allemaal, welkom op het Rijnland College. Als jullie hier volgend jaar naartoe gaan om les te krijgen, is het natuurlijk handig als jullie weten hoe dit gebouw eruit ziet. Daarom ga ik jullie een rondleiding geven, maar ik doe dit niet alleen, ik doe het namelijk samen met Sam. Huh? Sam, waar ben je? Oh ja, sorry, ik was helemaal vergeten. Ik kom er nu aan. Sorry man, ik was het even vergeten, maar ik ben er. Maakt niet uit, het gebeurt altijd bij jou. Nou, zoals ik al zei, hier hebben we de receptie. Als je je ziek voelt, dan kun je hier ziek melden en kun je naar huis gaan. Als je spullen kwijt bent, kun je die hier ook ophalen. Als je een vraag hebt aan een docent en je wilt naar die docent toe, kun je ook vragen waar die docent op dit moment is. Daarom is de receptie ook heel belangrijk. En hier zitten ook de 2 dames van de receptie die je altijd helpen. Goed, dan gaan we nu door naar waar jullie pauze krijgen. In de aula's namelijk. Moet je eens kijken wat voor ongelooflijk veel lekkers ze hier hebben. Het is niet geloven. Dit is het ONO-lokaal. Hier zijn leerlingen vooral bezig met eigen projecten. Deze projecten maken ze met behulp van een opdrachtgever. En daarom gaan ze zelfstandig of in groepjes aan projecten werken.
Aan tafel is aangeschoven nu Nancy Buijsen. Dat is een brugklasmentor van HAVO-VWO. Geef er een groot applaus. Nancy, jij bent brugklasmentor. Wat doet een brugklasmentor? Een brugklasmentor is eigenlijk voor de begeleiding van de brugklasleerlingen, maar ook voor het contact vanuit school met de ouders. Dus wij helpen de kinderen met in eerste instantie zich thuis voelen hier op school, maar ook een stukje het leren plannen, leren. Hoe vul je nou die agenda in? Maar ook een stukje groepsvorming met de kinderen, dus dat het een leuke klas wordt. Dus dat zijn de belangrijkste dingetjes. Waarom bent u dat eigenlijk gaan doen? Ja, ik vind het natuurlijk heel erg leuk om met kinderen te werken. En dan met name de brugklasser, omdat die vers hier op school komt. Alles is nieuw, alles is nog een beetje spannend. En ja, dat vind ik eigenlijk het allerleukste, om die kinderen te helpen om zich snel veilig en thuis te voelen hier op school. En waarom bent u dan brugklasmentor op het Reiland geworden? Wat maakt het Reiland zo bijzonder? Ja, Reiland, ik heb zelf op het Reiland gezeten, dus voor mij was het al meteen heel erg vertrouwd hier op school. Ik denk dat wij heel erg investeren in de aandacht voor de leerling, dus dat we echt de kinderen goed zien en dat onze school ja, zo bijzonder maakt. Wat doet u allemaal eigenlijk als mentor? Ja, ik geef dus gymles aan de klas, dus ik ben ook gymdocent. Ik geef 2 uur in de week mentorles en dat is, wat ik net zei, daar helpen we de kinderen natuurlijk om de dagelijkse dingetjes te bespreken met hun. Dus wanneer heb je toetsweek bijvoorbeeld, maar ook het stukje leren en plannen, agenda's invullen en leuke spelletjes met elkaar doen om elkaar goed te leren kennen. En het is nu sinds kort dat je op het Reiland 2 jaar de brugklas hebt. Hoe zit dat precies? We hebben ervoor gekozen om de kinderen iets meer tijd te geven om te kijken waar ze het beste passen, in welke richting. Dus eerder gingen we dat na de brugklas al naar het juiste niveau en nu kiezen we ervoor om een 2-jarige dakpand te doen. Dus je zit bijvoorbeeld 2 jaar in HAVO-VWO en dan ga je na het 2e jaar kijken van pas ik het beste in die HAVO-stroom of het beste in de VWO-stroom. Oké, en u bent nu brugklasmentor van HAVO-VWO, maar u heeft ook VMBO gedaan. Is daar een heel groot verschil in? En wat vond u dan leuk aan het ene en dan wat aan het andere bijvoorbeeld? Ja, ik ben nu sinds 5 jaar inderdaad mentor in HAVO-VWO en ben ik 15 jaar mentor geweest in VMBO-B. En ja, het is allebei superleuk om te doen. Dus ik ben meestal mentor geweest in de brugklas. En wat ik net al zei, ja, dat spreekt me eigenlijk het meeste aan, omdat die leerlingen nog helemaal vers van de basisschool komen. Ja, het is allebei superleuk. Zowel VMBO als HAVO-VWO is ontzettend leuk om te doen. Heeft u nog een tip voor de nieuwe brugklasleerlingen? Ja, ik denk dat het superbelangrijk is dat de kinderen vooral zichzelf blijven. Zichzelf zijn. Dus als je hier op school komt, hoef je niet anders voor te doen dan dat je dat op de basisschool deed. Wees gewoon lekker jezelf. En we hebben ook keuzeuren op school. Helpen de mentoren de leerlingen ook met keuzeuren inplannen? Of? Ja, we gaan natuurlijk samen kijken welke keuzeuren het beste passen bij de leerling. Dus wat heb je nodig aan versterking, wat vind je nog lastig en in welke uren wil je versterken. We hebben bijvoorbeeld ook keuzeuren plannen en leren. Dus de kinderen die dat lastig vinden, die kunnen daarvoor kiezen. We hebben soms ook hele bewegelijke kinderen in de klas of kinderen die heel graag sporten. Nou, die kunnen dan bijvoorbeeld een blok extra gym kiezen. Dus zo kijken we samen met de leerling en de ouder doet dat van thuis uit ook. Van wat past het beste bij die leerling. En u heeft dan ook veel gesprekken met de ouders? Ja, klopt. Ik heb na het eerste rapport heb ik alle ouders even gesproken om te kijken van hoe is de eerste periode gegaan, wat gaat er goed, waar heeft het kind misschien nog extra ondersteuning bij nodig. Zo meteen krijgen ze het tweede rapport en dan ga ik weer contact opnemen natuurlijk met de ouders. En ook tussendoor als er dingetjes zijn of een kind zit bijvoorbeeld in quarantaine, dan bel je een keertje van hoe gaat het. Of, ja, op die manier houden we de lijntjes kort met de ouders. Ja, want als je bijvoorbeeld als leerling ergens mee zit, kun je dan zeg maar met alles gewoon naar u toe? Ja, absoluut. Dus we zijn met 2 mentoren staan we op een klas. Dus de leerling kan kiezen of hij bij mij wil komen of bij mijn medementor. Ik ben ook nog vertrouwensdocent, dus mocht het een probleem zijn waar een kind eigenlijk niet zo goed met anderen over durft of wil praten, dan kan die ook nog bij mij terecht. En hoeveel leerlingen heeft een mentor in principe? Maximaal 15. We hebben nu een klas van 26 kinderen, dus 13 kinderen bij mijn co-mentor en 13 kinderen bij mij.
Dan kunt u zeg maar ook echt aandacht geven aan de leerlingen, omdat u er maar 15 heeft. Precies, ja. In het verleden hadden we ook wel eens 26 of 30 kinderen. En dan merk je dat het een hele uitdaging is om alle kinderen goed te zien en om alle ouders voldoende te spreken. En nu met 13 kinderen is dat veel fijner en veel makkelijker. En waarom vindt u dat leerlingen echt naar het Reiland moeten komen? Wat maakt het Reiland zo mooi? Nou ja, wat ik straks zei, Reiland is heel goed in het contact met, dus wij zetten echt in op het persoonlijk contact met de kinderen. Juist ook doordat we 2 mentoren hebben, hè, dat je maar 13 kinderen hebt bijvoorbeeld. We doen ook een startgesprek meteen in het begin van het schooljaar, zodat we de kinderen goed kennen, maar ook de ouders goed leren kennen. En dat de lijntjes kort zijn tussen de ouders en de leerling. En buiten dat hebben we gewoon heel veel, wat Hanneke straks ook zei, heel veel mogelijkheden. Omdat we alle niveaus in huis hebben. Dus je kunt ook heel makkelijk, Bas noemde straks, we bieden kansen. Dus als we zien dat het goed gaat met jou, dan kun je een niveau hoger gaan doen. Maar zien we dat het niveau te moeilijk voor je is, dan is de overstap naar een niveau lager ook makkelijk te doen. En je kunt gewoon bij je vrienden op school blijven. Dus je hoeft niet naar een andere school te gaan als het even niet op dat niveau lukt. Oké, dank u wel. Dames en heren, Nessie Buijsen. Dank u wel. Nou, hier zijn we aangekomen op de brug. Hier moet je overheen lopen als je van het Reiland College naar de Wetteling wil lopen, waar je gym hebt. Zonder dat je wordt aangereden door auto's. Dat is heel handig. We zijn aangekomen in een van de meerdere gymzalen. Hier ga je elke week met je klas gymmen. Heel leuk natuurlijk, afleidend van school. Ga je hele leuke dingen doen. Je kan gaan voetballen, trefballen, dansen, alles wat met sport te maken heeft. Let's go! Let's go! Let's go! Dit is het techniekplein, oftewel het technieklokaal. Hier zitten leerlingen vooral bezig met apparaten om zelf dingen te maken met hout of zelfs met metaal. Hier kunnen ze hun eigen creativiteit helemaal los laten gaan. Dit is het lokaal tekenen en plant en dier. Het stukje tekenen spreekt natuurlijk voor zich. Hier zijn de leerlingen gewoon aan het tekenen. Het is een redelijk nieuw lokaal. Een paar jaar geleden was het namelijk nog een ONO-lokaal. Maar nu kunnen leerlingen hier dus tekenen en krijgen ze ook les over planten en dieren. En daar is het lokaal nu voor gemaakt. Nou, welkom allemaal. Ik ben Eve. En ik ben Iris en wij zitten hier vandaag met 2 HAVO-VWO brugklasleerlingen. Nou, stel jezelf eens voor. Ik ben Gijs en ik zit in BRNR. Ik ben Noor en ik zit in BRNU. Nou, wat is nou het grote verschil tussen de basisschool en het Reiland College? Ja, voor mij was het meer, hier heb je meer echt leerwerk en huiswerk. En op de basisschool was het echt wel een stuk minder. En hielp je mentor dan mee met al dat leerwerk? Ja, op het begin gaan ze echt helpen met plannen en ja, gewoon huiswerk, hoe je het kan aanpakken. En bij jou nog? Ja, voor mij is het verschil ook heel groot tussen de toetsen en het huiswerk. Want op de basisschool krijg je misschien een paar plaatjes en nu krijg je wel meer. Waarom hebben jullie voor het Reiland gekozen? Ja, voor mij is het omdat het lekker dichtbij is. En ja, mijn broer en zus zitten al op school. Het is gewoon handig dan. Ik heb ervoor gekozen omdat ook al mijn vriendinnen hierin gingen en het leek me ook een gezellige school. En wat vinden jullie nou zo leuk aan het Reiland College? Vinden jullie de keuzeuren bijvoorbeeld leuk? Ja, de keuzeuren vind ik wel leuk. Want je mag ook wel zelf bepalen wat je wilt leren. En ik vind het ook wel, ja, op de basisschool had je 1 kamertje waar je de hele tijd eigenlijk in zat, 1 lokaal. En hier mag je ook een beetje rondlopen in de grote school. Ja, de keuzeuren vind ik wel leuk, want je mag zelf bepalen wat je wilt doen. Want als je ergens slecht in bent, dan kan je gewoon kiezen waar je niet goed in bent. En we hebben natuurlijk ook speciale vakken, zoals ONO. Wat vinden jullie daarvan? Ik vind ONO wel een leuk vak, want ja, je kan eigenlijk weer een beetje zelf bepalen.
hoe je het wilt aanpakken. Maar je krijgt wel een opdracht gewoon en dan moet je zelf een oplossing eruit zoeken. Ja, O&O vind ik wel een leuk vak, want je mag creatief zijn. Je mag ook zelf ideeën bedenken en ja, dat. Wat vinden jullie nou het leukste vak? Ja, voor mij is het Frans, want ik wil wel misschien een beetje een nieuwe taal wil ik misschien wel leren. En Frans vond ik wel meteen wel een leuk vak. Waar vind je Frans dan leuker dan bijvoorbeeld Duits? Ja, omdat Duits hoor je soms wel een beetje en dan Frans zie je al die gekke woorden. En dan, ja, ik heb dan dat ik het wil leren. Dus dat is heel nieuw voor je? Ja. Wat vind jij een leuk vak? Ik vind tekenen een leuk vak, omdat je daar heel vaak creatief mag zijn. En dan hebben we het nog even terug over de keuzeuren. Waren die eigenlijk moeilijk om te kiezen? Want er was natuurlijk heel veel aanbod. Ja, omdat ik Frans wel leuk vond, had ik wel iets om te kiezen al. En voor de rest ja, had ik een zelfstudie. Dus dan kan je naar OFC en dan kan je zelf je huiswerken leren. Dus bij jou was je keuze best wel makkelijk? Ja, bij mij wel. En bij jou? En bij mij, de keuzeuren was het vooral kiezen, want stel je wilt een vak doen en dat is er dan niet. Dus dan is het wel wat moeilijker, maar als je het nou eenmaal gewoon goed doet, dan lukt het wel. Dus jullie hebben er wel heel veel aan gehad, aan de keuzeuren? Ja. Hoe gaat het nou met het huiswerk en het toetsen? Is er veel stress bij jullie? Bij mij nog niet, want ik doe het wel goed inplannen en daar help je je mentoren dus ook mee. En ja, je moet ook gewoon een beetje zelf, als je de tijd hebt en niet te veel op één dag. Dus dan lukt het wel. Ja, als je de tijd gewoon verdeelt voor het toetsen leren en gewoon op tijd begint, dan heb je gewoon geen stress. En je mentor kan ook heel goed helpen bij het inplannen van het leren. En wat vinden jullie nou allemaal van de verschillende lesuren? Want je hebt natuurlijk heel veel verschillende vakken. Vind je dat moeilijk om bijvoorbeeld het lokaal te vinden? Nou, ik heb een trucje geleerd dan. Wat is dat trucje? Ja, bijvoorbeeld er staat dan A132 of zo. Dan moet je naar gebouw A verdieping 1 en dan lokaal 32. En heb jij nog iets of vind jij het moeilijk? Nou, ik vind het niet echt moeilijk, want als je het nou gewoon 1 keer hebt gehoord, dan blijf je het wel gewoon onthouden en dan weet je gewoon ook waar je heen moet. Want het staat natuurlijk gewoon een som 2, hè? Ja. En hebben jullie nog een tip voor de nieuwe brugklassers? Niet te gestrest bijvoorbeeld. Ja, eigenlijk gewoon rondrennen en niet weten waar je heen gaat. Heb jij nog een tip of wil je nog iets zeggen? Nou, gewoon je best doen en ja, dat is gewoon. Nou, bedankt Noor en Gijs. We gaan eens even kijken waar Christian en Sam uithangen. Dit is het muzieklokaal. Nou, Sam, ik zou zeggen, brand los op de piano. Nou, hier zijn we mooi aangekomen bij de Mediatheek. Als je een uurtje vrij hebt, kan je lekker huiswerk maken, hoef je thuis niet meer te doen. Zo handig. Ook heb je hier computers, als je voor school ook dingen kan doen. Als je ziet, heel veel computers. En daar is de koning van de Mediatheek, Ivo. Dit is dus het mediateam. Wij hebben het hele tv-programma hier gemaakt.
Hoi, wij zijn Janna en Fenne van het mediateam. En we zitten hier met Cato en Sanne van de Student Takeover. Wat is de Student Takeover nou eigenlijk? Ja, de Student Takeover kennen mensen misschien ook wel als de try-out, was het eerst altijd. Het is een soort van talentenjacht voor alle leerlingen van het Rijland College, zodat wij ze een podium kunnen bieden. En dus vooral gewoon samen gezellig iets neerzetten, wat iedereen van heel Venray en daarbuiten kan komen kijken. En kan iedereen zomaar meedoen met de Student Takeover? We hebben hier eigenlijk op school een soort auditieronde gedaan. Daar zijn posters voor neergehangen en daar kon iedereen van het Rijland College zich aanmelden die graag iets op het podium wou doen. Met een idee of zonder idee waar we ze bij hebben kunnen helpen om zelf om een goede act te verzinnen. Leuk. En je zei al dat het eerst de try-out heette. Waarom heet het nu dan de Student Takeover? Ja, de try-out, het concept werd steeds minder en er waren minder aanmeldingen. Er gingen minder mensen heen. En ja, ze merkten, het werd vooral van het Rijland georganiseerd, ze merkten dat het steeds minder werd. En toen hebben 2 jaar geleden leerlingen het opgepakt, want die zeiden van hé, wij willen ook nog steeds een try-out neerzetten. Maar ja, Rijland bood minder ondersteuning en daarom heet het de Student Takeover en daar gaan wij nu mee verder. En organiseren de leerlingen dit dan helemaal zelf? Ja, dit wordt volledig georganiseerd door in ons geval leerlingen van VWO 6 inderdaad. En hoe verloopt zo'n project dan? Eigenlijk zijn wij helemaal vanuit het niets begonnen. Wij zijn begonnen met het concept wat er lag en dat is de Student Takeover. En dus hebben we eigenlijk een soort lijntjes uit gaan zetten naar mensen die ons konden helpen. Dus we hebben de schoolleiding natuurlijk gevraagd of zij de vorige edities of zij daar nog iets van wisten en degenen die daar iets mee hebben gedaan. We zijn ook naar de Schouwburg zelf gestapt om te kijken wat het überhaupt gaat kosten en wat hun kunnen bieden aan ons. En zo zijn we eigenlijk allemaal contact gaan leggen met mensen die ons daarbij konden helpen. Vooral gewoon contact te leggen inderdaad en dan kwamen we er vanzelf wel. En het loopt nu allemaal op rolletjes, dus het werkt. En wat maakt de Student Takeover zo leuk? Ja, vooral wat ik al zei, het is super gezellig om het met z'n allen te doen. En alleen al het organiseren, daar halen wij heel veel energie uit. En om dan uiteindelijk op dat podium te kunnen staan met z'n allen en dan te kunnen zeggen van we hebben dit gedaan, we hebben hier iets leuks neergezet en mensen hebben ervan kunnen genieten. De lachende gezichten zien, ja dat is gewoon, geeft ons nu al kriebels in ons buik zeg maar. En verzinnen de leerlingen die meedoen zelf een act of worden die toegewezen? Ja, die verzinnen vooral zelf een act. De meeste komen al van we willen een zangact of een dansact. En daar hebben we al audities voor gedaan. Maar er zijn ook groepjes die zeiden van we willen wel iets doen, we weten nog niet hoe. Dan helpen we ze wel en we zijn ook aan het kijken of we daar cursussen voor kunnen bieden. Bedankt voor het kijken. We hopen jullie hier allemaal snel te zien op het Rijland.